Yo gasten, Gamozy, welkom bij een nieuwe Clash of Clans video. En vandaag gaat het echt super ziek worden, echt heel ziek. Want wat we namelijk gaan doen is die aanbieding kopen. Want ik had de vorige Clash of Clans video gezegd, bij de 1000 likes zou ik deze aanbieding kopen die er hier staat. Met die twee gebouwen plus 150.000 duistere elixir. Wat natuurlijk super sick is. Er zijn ook allemaal andere aanbiedingen. Maar voor mij is dat niet eens zo heel chill. Ik ga gewoon deze aanbieding kopen. Heb ik beloofd. En dat ga ik dan ook zeer zeker doen. En dat wordt super sick. En ik heb ook bijna gewoon 8 miljoen elixir. Dat is ook super sick. Dus daarmee kunnen we ook dikke upgrades doen. En hier in mijn schatkamer heb ik ook nog wel redelijk wat zitten volgens mij. Oh, dan moet ik wel even goed drukken. Hier staat er. Ja, hier heb ik ook nog meer dan 1 miljoen in. Dus ik ga deze video zoveel upgrades doen. En ook ik ga compleet nieuwe base maken. Dus dit wordt met andere woorden echt een van de ziekste video's die ik ooit ga maken. Ik zal trouwens alvast wat draken weer klaarmaken. Vind ik wel chill, kost me wel wat elixir. Maar dat boeit me in principe helemaal niks. Maar voordat we dat allemaal gaan doen, wil ik jullie natuurlijk eerst even vragen om dat duimpje omhoog achter te laten. Zouden we 1000 likes op deze Clash of Clans video kunnen halen? Dat zou ook super awesome zijn. En vergeet natuurlijk niet te abonneren. En ik heb nu een mooie Bows Army t-shirt aan. Ja, je kan het mooi zien. Met camouflage achtergrond. Als je zelf ook zo eentje wil kopen, check het. Link staat in de beschrijving. Er is van alles te koop. En misschien een leuke cadeau voor Sinterklaas met kerst. Het is echt nice. Maar laten we nu maar in ieder geval gewoon die aankoop gaan kopen. En dan, oh, dit wordt echt zo ziek. Ik ben altijd gehyped voor dit soort video's. Want je kan gewoon in één video dan vet veel upgraden. Dat is echt niet normaal. Oké, aankoop is voltooid. En dat betekent dat we dus nu die twee nieuwe gebouwen meteen kunnen maken. En check hoeveel duizend elixir ik heb. Holy shit. Oké, deze zet ik dus hier neer. Waar is die andere neergezet? Die kunnen we toch ook al meteen maken? Oh, hier. Ja, kijk. Ik wou net zeggen. Die moeten we dus ook ergens neer kunnen zetten. Die zet ik dan nu eventjes hier neer. Ik ben benieuwd. Daarmee kan je volgens mij ook aanvallen. En ik zou hem in principe al meteen kunnen upgraden. Maar dat ga ik nog niet even doen. Wat ik eerst ga doen is zeg maar mijn koning en koningin upgraden. Want ik heb ziek veel duistere elixir. Of ik ga hier iets onderzoeken met die duistere elixir. Dat zou misschien ook kunnen. Maar ik weet niet. Ik wil liever mijn draak upgraden. Dat kost 9 miljoen elixir. En dat heb ik nu gewoon bijna. Dus ik denk dat ik dat chillen vind. Ja, dan ga ik gewoon mijn koning en koningin nu upgraden met de duistere elixir die ik heb. Heb ik trouwens nog steeds best wel wat over. Nou, niet extreem veel. Maar die zijn nu allebei wel een tijdje zoek. Dat duurt wel weer even voordat die zijn geupgraded. En dan ga ik nu even hier dit legen. Nee, dan moet ik even schatkamer. Dan ga ik dit legen. En dan heb ik nu 8,5 miljoen. Elixir. Dus ik moet wel wat bijkopen qua edelstenen. Maar dat maakt me niet uit. Maar ik ga eerst even de base selecteren die ik had gemaakt. Ik had wel een beetje op internet gekeken. Want om helemaal zelf een base te maken vind ik best wel moeilijk. En ik had zeg maar hier in het midden had ik twee plekjes over. Eentje voor dit apparaat. Die kan hier staan. En deze kan dan hier staan. Dus op deze manier werkt het. Opslaan en instellen als actief. En zo ziet hij er dus in totaal uit. Ik heb het idee dat hij er best wel goed uitziet. In ieder geval, ik denk als ik zo'n base zou zien, dan zou ik niet denken, oh, dit wordt een makkie. Ik denk dat dit best wel lastig is om hier echt goed tegen te spelen. Maar ik heb dus nu 8,5 miljoen elixir. En dan gaan we nu gewoon die draak upgraden. Dan betaal ik 300 edelstenen of diamanten betaal ik erbij. Is in principe niet heel erg, want ik had er nog 600. En dan is nu eigenlijk al mijn goud en elixir wel op. Maar wat we wel hebben, zijn zieke, dikke upgrades, jongen. Niet normaal. Mijn boogschutterskoningin, die wordt level 21. Mijn die koning, waar is die? Die staat hier. Die wordt level 23. En ik ben benieuwd wat deze nobele wachter nou precies doet. En die kan je dus upgraden met elixir. En 2,5 miljoen elixir valt op zich wel mee. En hoeveel kost dit om hem te upgraden? 10 miljoen elixir kost dit om hem te upgraden. Zoveel kan ik niet eens momenteel in mijn kluis hebben. Dan moet ik eerst mijn kluis upgraden. Dat is wel echt heel ziek. Maar zeg maar, dit ziet er wel baas uit. En ik heb hier en daar nog wel wat dingen die ik, verdedigingen die ik überhaupt wat beter moet upgraden. Ik ben vooral nu bezig met luchtafweer aan het upgraden. Hier ben ik er twee aan het upgraden. En dan deze twee moeten dan binnenkort ook geupgraded worden. Want luchtafweer level 6 is niet heel hoog. Die moet ik gewoon wat hogere levels hebben. Maar mijn dorp wordt momenteel wel echt ziek overpowered. Maar we gaan gewoon even lekker aanvallen. Want momenteel heb je ook 5 keer sterrenbonus. Dat houdt in als je 5 sterren haalt. Dat je gewoon 2 miljoen coins en elixir erbij krijgt. Wat natuurlijk wel heel chill is meegenomen. Dus we gaan nu gewoon lekker een paar keer aanvallen. En dan gaan we er gewoon voor zorgen dat we nog meer goud en elixir claimen. Ik wil wel een tegenstander hebben die wat elixir heeft. Gewoon ongeveer 500.000 elixir. Bijvoorbeeld deze. Alleen die is dan misschien weer net te goed.
Wie heeft wel al zijn elixir zo goed als bij elkaar staan? Ja, maar 400.000 elixir is niet extreem hoor. Weet je wat? Ik ga net zo lang op zoek totdat ik een tegenstander heb die echt 500.000 elixir of zo heeft. En die ik dan ook nog kan winnen. In ieder geval, ik hoop dat ik dat tegenkom. Dit is sowieso te moeilijk. Oké, deze tegenstander zou misschien nog wel kunnen. Want die heeft denk ik al zijn elixir en zo in de pompen staan. En die pompen zitten hier allemaal een beetje aan de zijkant. Wat ga ik dan doen? Want al die X-bogen en zo, die zijn volgens mij gewoon leeg. Want die Inferno-torens zijn ook leeg. Dus dat is in principe wel chill. En dan kan ik hier denk ik wel heel veel buit maken. Dan ga ik dat doen. Dan ga ik via deze kant aanvallen. Een beetje zo, hier zo. En ik ben benieuwd wat die nieuwe troep precies inhoudt. Maar dat gaan we wel vanzelf zien. Ik zal hier even een helingspreuk doen. Dan zorg ik in ieder geval dat die draak even levend blijft. En zal ik hem nu niet... Ja, ik zet hem nu hier neer. Of is dat een healer anders? Ik heb eigenlijk geen idee wat het precies inhoudt. Hij springt wel gewoon over die muurtjes heen. Ik denk dat het... Ja, ik weet het eigenlijk niet. Nee, hij valt wel aan. Ik heb eigenlijk geen precies idee wat hij nou precies allemaal doet en hoeveel damage. Maar ik zou trouwens hier nog even HP neerzetten. Ja, dat was net te laat voor die draak. Maar kijk, ik heb nu eigenlijk alle elixir al te pakken en goud die hij had. Dus dat is chill. Dan heb ik nu weer 400.000 elixir. Misschien dat ik niet eens die extra helingspreuken nog inzet. Want in principe is er bijna geen buit meer te krijgen. Ja, alleen hier is nog wat elixir. Als ik zijn hoofdgebouw neerkrijg, dan vind ik het al prima. En er zijn daar nog best wel wat draken die daar levend zijn. Dus die gaan nu op zijn hoofdgebouw. En als we zijn hoofdgebouw hebben, dan stop ik ermee. Want ik denk dat we de 3 kronen toch niet meer gaan halen. Of, nee, dat gaan we toch niet meer halen. En dan bewaar ik gewoon die helingspreuken. En dan vind ik het hierna wel best geweest. Die 1000 elixir krijg ik niet, maar in principe boeit dat niet. Maar dan stop ik nu en dan gaan we zo meteen nog een keertje aanvallen. En dan wil ik proberen dus om nog even 2 kronen te halen. Zorgen dat we in ieder geval die 2 miljoen bonus krijgen. En dan gaan we nu weer even gewoon mijn troepen bouwen. Ik moet wel weer even wennen aan waar al die dingen nou staan. Ja, hier. Of ik heb in principe genoeg draken en helingspreuken. Maar ik zal wel even een nieuwe maken en dan zal ik dit even boosten. Weet je, we hebben toch weer genoeg elixir. Dan gaan we nu gewoon nog een keertje aanvallen. Kan ik die trouwens beter maken? Ja, deze zal ik ook wel even boosten. Ik kost allemaal wel veel edelstenen op deze manier. Maar ik wil gewoon even snel die 2 miljoen elixir claimen. En het zou natuurlijk ook chill zijn als ik gewoon nog een tegenstander tegen weet te komen die ook zoveel goud en elixir heeft. Het is altijd chill op deze manier aanvallen. Holy shit, deze kill heeft wel ziek veel goud en elixir. Het enige nadeel, hij heeft ze allemaal niet echt bij elkaar staan. En ik weet niet of ik hier de 2 kronen kan halen. Weet je, al die X-bogen zijn wel leeg. Al dat weet ik trouwens ook niet zeker. Ja, deze is wel leeg. Maar hij heeft wel van die hele sterke vuurwerkverdedigingen. Dus dat is in principe wel een nadeel. Ik denk dat ik dit net niet ga halen. Maar fuck it, ik ga het gewoon proberen. Want hij heeft wel echt ziek veel buit. Ja, dan is het wel minder dat ik zeg maar geen boogschutterskoningin heb. En zeg maar koning. Want daarmee zou je ook echt vet veel damage kunnen doen extra. Ik zal hem nu hier even neerzetten. En dan hoop ik dat ze in ieder geval zo meteen die hoofdgebouw neer kunnen krijgen. Dat zou even chill zijn. En ik heb natuurlijk 5 helingspreuken. Wat natuurlijk super chill is. Ik zal hier nu even 1 helingspreuk neerzetten. Zal ik hier nog ook eentje neerzetten. En come on. Dan hoop ik dat ze in ieder geval die hoofdgebouw zo meteen neer weten te krijgen. En vuurwerk wat daar nu is. Ik zal hier nog even 1 helingspreuk neerzetten. En we gaan in ieder geval goed op deze manier. Want we hebben mooi wat buik. Ik zal hier nog even helingspreuk neerzetten. Want daar heb ik 2 draken die op zijn hoofdgebouw zitten. En die moet hij gewoon even neerkrijgen. Maar dit gaat niet de goede kant op. Nou, dit gaat denk ik net niet lukken. Ja, shit. Misschien had ik achteraf nog wel 1 helingspreuk daar neer moeten zetten. Nu gaan we dit uiteindelijk gewoon verliezen. Maar we hebben wel veel buit en dat is in principe wel chill. Maar ik had gehoopt dat ik in ieder geval 1 of 2 sterren kon halen. Kijk, dat is het nadeel. Dan kan je misschien beter even wachten totdat je een tegenstander treft waar je dat wel kan halen. Maar hoeveel buit hebben we nu? Ik kan net zo goed opgeven namelijk. Ja, kijk, wel veel buit op zich. Dus dat is in principe wel chill. Maar ik had eigenlijk voor die bonus willen strijden. Maar dat ga ik anders binnenkort wel voor mezelf doen. Want anders moet ik nu al mijn troepen weer boosten. En dat kost al uiteindelijk wel heel veel goud en elixir en edelstenen. Ik zal hier nog wat van maken. Kijk, dan is al mijn elixir bijna weer op. Maar ja, als ik nu weer 2 keer win, dan heb ik gewoon meteen weer 2 miljoen goud en elixir erbij. En dan is het gewoon weer dikke prima. Oh, maar dit ziet er wel echt heel baas uit mijn base op deze manier, jongen. En het wordt steeds beter. Ik speel gewoon de laatste tijd weer veel meer Clash of Clans. En dat merk je gewoon aan je dorp. Je gaat gewoon zoveel sneller vooruit. Dat is echt niet normaal. Maar ik denk, ik upgrade dus nu al mijn vuurwerk.
En wat zou ik daarna upgraden? Misschien is dat een leuk idee dat jullie dat verzinnen. Wat is goed wat ik nu ga upgraden? Waar wordt mijn base echt beter door? Welke verdedigingen zijn echt goed om te upgraden? Tovenaarstorens of... Ja, ik moet hier en daar nog wat boogschutterstorens, bijvoorbeeld deze. Maar die heb ik net nieuw kunnen maken. Die moet ik nog 2 levels upgraden. Maar dit kan ik op zich wel. Maar ik heb gewoon te weinig bouwvakkers. Ja, je hebt er maar 5. En dat duurt allemaal gewoon heel lang op deze manier. Maar dan was dit het voor deze video. Dan wil ik jullie allemaal bedanken voor het kijken. En mocht je dus tips hebben voor mij, of misschien eventueel een betere base hebben voor mij, laat het natuurlijk weten beneden achter in de reacties. Ondertussen doe ik allemaal dingen en probeer ik dingen die eigenlijk helemaal niet kunnen. Maar dat was dit voor deze video. Vergeet natuurlijk niet vanzelf een duimpje omhoog achter te laten als je dat natuurlijk nog niet hebt gedaan. En dan heb ik tot slot nog maar 1 ding te zeggen. En dat is natuurlijk, ik zie jullie later baten. Bedankt voor het kijken naar deze video. Als je dit filmpje nou leuk vond, dan vind je het filmpje wat hier komt te verschijnen waarschijnlijk ook wel leuk. Hoogwaarschijnlijk, want het is een beetje hetzelfde soort filmpje. En mocht je nog niet zijn geabonneerd, druk dan even hierop. Dan kan je abonneren op mijn YouTube kanaal. Blijf je op de hoogte van al mijn video's. En word je natuurlijk lid van de Bouwse Army. Let's go!